dat mijn opa uit een bijzondere familie kwam, had ik geen enkel idee van. Wie waren de Van de Kloosters? Of, zoals ze ook genoemd werden, de helden van Burgsluis. Goedemiddag, hoi. Mag ik 1 portie kibbeling alsjeblieft? Zeker. Wil je sausje maar? Ja, doe maar remoulade. Ja, alsjeblieft. Ik ben gefascineerd door de Van de Kloosters die vanuit Burgsluis generaties lang mensen redden op zee. Via een nazaat van hem, Wim van der Sluis, kwam ik dit verhaal op het spoor. De reddingsmaatschappij die wist heel veel van de kloosters. En die hebben mij toen verteld van Wim, jij komt uit een roemruchte familie. Wat ik me eigenlijk afvraag, kan je er eigenlijk van leven, van het redden van mensen en schepen? Goedemorgen. Hey. Ilja Mostert van het Zeeuws Archief kan me daar meer over vertellen. Van oorsprong waren ze natuurlijk vissers, maar ze probeerden altijd nog om iets meer geld te verdienen. En een van die manieren was het jutten of de strandvonderij, zoals je dat noemt. En ik heb hier een stuk verordeningen van het Koninkrijk der Nederlanden ten aanzien der strandvonderij. En een van de belangrijkste dingen is dat per gemeente een strandvonder werd aangesteld. En dat was de burgemeester in dit geval, die verantwoordelijk was voor de goederen die op het strand aanspoelden of uit zee werden opgevist. En uiteindelijk ook het verkopen van de stukken. En wat leverde dat dan op? Nou, dat is goed dat je het vraagt. Ik heb hier een heel overzichtje van de gemeente Haamstede. En dit is de verantwoording van Jacob van der Klooster, die 107 gulden krijgt uitbetaald voor het visloon. Dus hij heeft goederen opgevist, aangebracht bij de strandvonder, de burgemeester van Haamstede. Die strandgoederen zijn verkocht en hij krijgt een percentage van de verkochte goederen. En dan heet dat dus visloon, oké. 107 gulden, dus, mij zegt dat nu niet zoveel. Was dat veel? Nou, dat was zeker een mooi bedrag om bij te kunnen schrijven. Dat komt ongeveer over met 1700 euro tegenwoordig. Ik vind het ook wel mooi, je ziet hier ook zo'n stempel verantwoord, die dan door de burgemeester zo... Ja, ik zie het helemaal voor me in op zo'n zijn bureautje. Stempel erop zetten en zaak afgehandeld. Ja. Ook vandaag de dag wordt er nog gejut, maar niet vanwege de inkomsten. Bijvoorbeeld door Erik de Vries. Met zijn stichting Bende van het Strand struint hij de stranden van Schouwen-Duiveland af. En neemt alles mee wat er niet hoort te liggen. Oh, kijk. Ik vind het hier eigenlijk heel erg meevallen. Ondertussen wel, ja. Maar? 6 jaar geleden ben ik eraan begonnen. Ben ik gestart bij Scharendijken tot aan het einde van het strand bij de kering. Ja? Toen had ik 225 kilo plastic. En dat vinden we nooit meer zoveel, gelukkig. Maar je zou denken dat het spoelt constant toch weer aan. Maar... Als er een storm is geweest, dan is het weer heerlijk. Erik heeft een club vaste vrijwilligers die hem helpt. Maar ook vanuit maatschappelijk werk, jeugdzorg, bureau Halt en de reclassering worden mensen naar hem toegestuurd. Het strandjutten blijkt vaak een therapeutische werking te hebben. Je komt tot rust, even alle problemen vergeten, alle onzin die je om je heen hebt in de bewoonde wereld. En dat heb je hier helemaal niet gewoon. En mensen met een taakstraf die komen hier, die moeten dit doen. Die moeten dit doen, Misschien ja. niet altijd evenveel zin, of valt het wel mee? Ja, dat valt eigenlijk wel mee. Oké. We zijn een klein beetje de legende geworden hier op het eiland. Oh, echt? Ja, want ze komen best wel graag. Want ik heb er zelfs bij, die hebben de taakstraf netjes gedaan. En die komen gewoon terug om te helpen af en toe. We zijn nu op het thuishonk van de Bende van het Strand. En hier bewaren we zo'n beetje alles de laatste 6 maanden of zo. Dit is van de afgelopen 6 maanden? Ja, wat we hier zoiets. zien. Ja. En binnen ligt nog meer. Welkom. Brillendozen, handschoenen, speelgoed, slippers. Vind je ook wel eens iets waardevols? Nee, enkel een briefje van 20, een briefje van 10. Het is Jammer. vooral dit spul, maar dit is ook leuk. Want vroeger deed je natuurlijk meer strandjutten om daar ook iets van inkomsten uit te halen. Maar dat is bij jou natuurlijk helemaal niet het geval. Nee, ik heb nog geen vat whisky gevonden of zo, dat soort spul. Nee. Hè? Jammer. Ja, een beetje Ik wel. dacht, die gaan we zo opdrinken samen. Ja, nee, het is bij mij enkel... Ja. 85% is plastic. Oké. Ja, zonde.
Leuk wat ik allemaal tegenkom op mijn zoektocht naar de familie van de Klooster. En Wim is ook goed bezig. Hij is in contact gekomen met andere nazaten die hij nog niet kende. Wat zijn dat voor medailles, Jannie? Deze die kregen ze van de reddingsmaatschappij als ze een bijzondere redding hadden gedaan. Dit zijn een deel van de medailles van Marien van de Klooster en 2 medailles van Dirk van de Klooster. En ik heb van een aantal medailles nog wel het bijbehorende certificaat wat ze erbij kregen. Dit is van de Zuid-Hollandse reddingsmaatschappij. Als ze een medaille kregen, kregen ze ook dit getuigschrift erbij. Waarin dan beschreven staat om welke redding het ging en wanneer het gebeurde. Dit is een kruik en die hebben de kloosters van een schip gevist. Dat is een Engelse kruik. En daar zat natuurlijk iets van rum in. Want ze wisten ook wel waar ze naar zochten natuurlijk. Maar mijn overgrootopa had een winkeltje. Een snoepwinkeltje. Ze hadden het ook een beetje inkomsten uit, denk ik. Dit is van je overgrootvader. Mijn overgrootvader. Uit de winkel. Nou is dat en waar ik ook even kocht dat ding. Nee, is dat geen snoep. Ik krijg toch sterk het gevoel dat het een hard bestaan is geweest voor de Van de Kloosters. En dat ze alles moesten aanpakken om de eindjes aan elkaar te knopen. En dan krijg ik een appje van Ilja. Hij heeft in het archief nog een bijzonder verhaal over de familie gevonden. Nou, ze waren van oorsprong natuurlijk vissers, maar waar ze eigenlijk ook heel erg bekend om stonden was de zeehondenjacht. Dus het vangen en doden van zeehonden. Oh, daar kan ik me nu niks meer bij voorstellen. Nee, het is bijna ondenkbaar, maar toen de tijd kreeg je zelfs geld voor het aanbrengen of doden van een zeehond. De zeehonden zaten in het vaarwater van de Zeeuwse vissers en daarom moesten die zeehonden geminimaliseerd worden. En ik heb hier een document. En dan zie je dus hier onderaan Cornelis van de Klooster, die krijgt betaald voor het doden van een zeehond. En dan staat het hier ook voor het vangen en doden van een zeehond waarvan de kop heden den comptoire is vertoond. Dus hij moest natuurlijk wel bewijs tonen van ik heb een zeehond gedood. Dus dan volstond het om de kop te laten zien. En dan kreeg je een premie betaald. Ook nadat de overheid stopte met het betalen van premies, bleven de Van de Kloosters achter zeehonden aangaan. Dat blijkt uit het testament van Jacob van de Klooster, die in 1899 overleed. Want daarin wordt een zeehondennet vermeld. En met een zeehondennet probeerden ze dus de zeehonden levend binnenboord te krijgen. Want dierentuinen bijvoorbeeld kwamen in opkomst, particulieren hadden interesse in zeehonden. En in plaats van de 3 gulden premie die ze van de provincie kregen, leverde dat al gauw 25 gulden op per zeehond. En daar werd dan een zeehondennet voor gebruikt. En ik heb hier een foto van begin 20e eeuw. Wauw. Waar je de Van de Kloosters en een paar donzige zeehondjes ziet. En dit is in de jaren 60 gestopt, dus eigenlijk is dat nog heel lang gemeengoed geweest om zeehonden te vangen. Kan je je nu niet meer voorstellen dat we daar zo mee om zouden gaan? Nee. Alsjeblieft. Dankjewel. Geniet ervan. Fijne dag, hè? Fijne dag. Nou, gelukkig zijn de tijden veranderd en laten we de zeehonden nu met rust. En die lusten net als ik ook wel een visje. Volgende week zet ik mijn zoektocht voort en ga ik kijken in Burgsluis, de thuisbasis van de Van de Kloosters. En toen hebben ze op die plek een botenhuis gemaakt met een glijbaantje, zodat ze altijd de Oosterschelde op konden.